Het binnen een soort, een heel soort. Duizenden papieren kraanvogels voor de slachtoffers van de ramp van de MH Sontjen, komen de man die treien Ierlien. Docent Tjitske Dijkstra woe wat dwaan voor haar collega Hieke Raap van oorsprong uit Driesem, die het omkwam bij de ramp. Haar plan? 1000 kraanvogels teren, maar de actie waard wraad wie het oppikt. Maar als resultaat een expositie in de oude dierentuin in Emmen. Ik vind het sowieso een eerbetoon, niet alleen naar de slachtoffers toe, maar ook naar de nabestaanden toe. Zo van, kijk eens hoeveel duizenden mensen in die tijd dat jullie met hele andere dingen bezig waren, bezig zijn geweest met vouwen. Daar krijg ik zelf weer kippenvel van. Dat vind ik een heel mooi gebaar. Het binnen maar liefst 298.000 kraanvogels. Eén voor elk slachtoffer van de vleenramp. Je hebt wel een beeld voor de ogen, maar dan begin je met eentje. En dan denk je in het begin zo van, nou, wat dit moet worden. Het zijn er vooral heel veel geworden. Heel veel. Maar het is toch geweldig. Van man die ook in het publiek vergeest naar de expositie van de vogels.